Kan het nog gekker? Ja, het kan altijd nog gekker, zeker in Amsterdam. Daar mogen ambtenaren 10% van hun werktijd besteden aan klimaatactivisme. Dus een tiende van hun tijd mogen zij proberen de temperatuur op aarde te veranderen. Sta je in de rij voor een nieuw paspoort, gaat het loket dicht omdat een ambtenaar zich, namens de ijsbeertjes, even moet vastplakken aan een kunstwerk of een snelweg. Ambtenaren mogen ook werken voor Extinction Rebellion, dat ministeries beklad en dat democratische vergaderingen van gemeenteraden en de Tweede Kamer tracht te verstoren. Vindt de minister dat die ambtenaren die 10% ook aan andere idealen mogen besteden, bijvoorbeeld de strijd tegen de massa-immigratie of de strijd tegen de klimaatreligie? Graag antwoord. 10% van de ambtenaren salarissen dus van onze hoofdstad, dat is 150 miljoen euro. Wat vindt de minister daarvan? Kunnen alle ambtenaren een dergelijke regeling tegemoet zien?